De mooiste provincie van Nederland. Zo wordt Friesland neemt. Het maakt het dus grutsk. Maar hoe gaan wij in de werkelijkheid met ons landschap om? En wat voor invloed hebben wij als burger op de inrichting van dat landschap? In Mooi Friesland zorgen wij in samenwerking met Landschapsbeheer Friesland en de Friese Milieufederatie hoe wij onze omjouwing in al zijn verschaat inrichten hebben. Friesland is een echte landbouwprovincie. Het beeld van bloemrijke groeiden, zwartboend vee en karakteristieke plaatsen die het vlakke land tekenen, dat kennen we al hier. Maar door schaalvergrutting is dat beeld de laatste decennia flink verloren. De plaatsen die binnen groter worden, de groeiden, grote, groene, biljetlekkers en de kei die bleven meestal op stal. In deze aflevering van Mooi Friesland bezieken wij erachter te komen wat de moderne boer eens dreeuwt en hoe wichtig is voor hem het landschap dat hij in boerket. En die schaalvergrutting in de sector, zet die nog terug? De bevolking maakt het er in alle gevallen zorgen over de schaalvergrutting in de landbouw. Uit een actuele enquête onder 4000 mensen in Noord-Nederland doch blikken dat meer als de helft nooit had over de schadelijke gevolgen van schaalvergrutting. Op hemzelf wordt schaalvergrutting net afwijst, maar wel de impact die het heeft op het landschap. Zoals het verdwijnen van sletten en houtsingels, het tebekkeren van geschikte leefgebieden voor de graaidevogels en de landbouwmachines die het heel tijd groter worden. Als je nou bedaart, een dorp tussen Ljouwert en Dokkum gaan, zie je hoe de schaalvergrutting de laatste jaren een vlecht genomen heeft. Je hebt iets waar dit landschap domineert door traditionele boerenplaatsen en de platte Lisbokse stal van de jaren 70. Nou, binnen het mooiste gebouwen die haar een plak op eerst onder de horizon. Of ze binnen opvallend omdat ze volslooien oors binnen qua ontwerp. Een groot contrast met het centrum van Bedaard zelfs, dat haast nostalgisch aandocht. De meeste inwoners moeten vol wennen aan die nieuwe ontwikkelingen in haar boetengebied. Ja, het zal wel matten tegen als ze wat verzinnen willen, maar dat oren dat gaat al wel wat. Hè. Als ze mooi op een regel staan en zeggen, ja, dat is juist nergens meer. Dat zullen we niet meer kennen. Nee, dat is oer. Ja? Ja, ik denk net dat dat weer aankomt. Dat wordt alleen maar groter. Ik vind dat net mooi, die grote lichtbokstal net. Nee, ik ben een beetje meer van het antiekerige. Per 100 kei en grote machines. En ik vind het wel mooi hè, dat er 1200 kei in, maar het spreekt me toch net zo aan dat het wat lichtschaliger is. Ik mis wel de binnenburg mee kaapt. Ik kom de sletten wat er tegenwoordig wordt. Het mis ik wel de beschutting, omdat we hier al net volle beschutting hebben. Het verdwijnt wel meer. En vooral alle grote plaatsen die erbij komen, vooral de stallen die ze meegebeuren. Dat is juist ook het trekkers wat ze halen. Dat zijn vrachtauto's gelijk ons. Ja. Het zal al hier harder en sneller worden. Hè? Maar wat is de drive van boeren om flink op te schalen? Eén ding is duidelijk, als dadelijk in 2015 het molkwotum afgeschaft wordt, maar ze volle meer melken en dus hebben ze meer vee en grotere stal nodig. Maar er moet meer wezen, tjoegen al die nieuwe zuivelfabrieken die op het Heerenveen gebouwd worden. Reden voor mij om die Wageningen uit te reizen naar de Landbouw Universiteit. Daar doseert hoogleraar Jan Douwe van der Ploeg al jarenlang rurale sociologie en docht er onder oren onderzoek naar de ontwikkelingen in de landbouw. Den jongen is hij hoogleraar aan een universiteit in China. Van der Ploeg denkt dat de schaalvergrutting verkeerd uitpakken zal. Het hele zorgelijke is dat die investeringen in een geforceerde schaalvergrutting binnen op dit stuit investeringen in kwetsbaarheid.
En dat zul je nou gebeuren? Dat gebeurt nou? Ja, dat hadden we al zien in 2008, 2009, toen de molkenprijs behoorlijk naar beneden ging. Toen zie je een hele grote bedrijven met een negatieve cashflow. Er ging meer yield uit dan er inkomen. En welke bedrijven winnen dat? Grote bedrijven, snel groeit, hoge financieringslasten. Want die investeringen die komen grotendeels bij de bank bij. Nou, dat zijn vreselijk kwetsbare bedrijven en die kregen het toen voor de kiezen. Wat toen bad is dat de bank, die had ze oerijn houden, die had herfinancierd, maar de banken doen dat geen tweede keer, want de banken moeten zichzelf kapitaliseren. Ja. En kan geen noodlewende bedrijven meer oerijn horen. Dus dat is het hele zwargelijke, dat dit haast een reis is naar kwetsbaarheid, maar iedereen zet de eegkleppen op. Er is noodtijdelijk wat krapte onmolken, maar reken je maar dat China en India dat die behoorlijk investeren. Ik werk zelf in China, ik zeg het. Ze zijn bezig met en dat oer een jaar of drie. Ja, kennen ze het een protte zelf. En als de Chinezen het zelf nog doen, dan zijn boeteloze investeerders die staan te trappelen om daar meer te investeren. In Rusland, maar je ziet, er zijn bedrijven met 40.000 kei. Als er daar mee van komen, daar kunnen we toch nooit op. Het zou volle verstandiger zijn om in kwaliteit te investeren en in een hele robuuste landbouw die net zomaar omvallen kan, bedrijven met lege kosten. Het is een beetje de hele wezens van deze tijd om u blind te staren op de grote getallen en dan te denken, ja dat is onverwoestbaar. Maar als je achter de mooie voorkant joggen, dan komt er een kwetsbaarheid naar voren die zorgelijk is. Het vee van de broers Meine en Oane Pieter Winia hij in Eerstrum bij Dokkum krekt een nieuwe, grote en moderne stal krijgen. De zonnepanelen op het dak zorgen ervoor dat het bedrijf helemaal energie-neutraal is. Als ik het hier op riet, wordt het mij al gauw duidelijk. Hier boort je man die het vooruit willen en schaalvergroting als een uitdaging zeggen. Heren, daar wie ik al. Goeiedag. Wat hebben jij nou allemaal te grote stal? Ja, wij gaan aardig uitpakken. Ja. Hoeveel kan je hem staan? Op het moment zit er 334 in. Ja. Het mag ooit 450 worden. Dat is het eigenlijk van berekenen. Oké, maar dan ga je hem op daar. Binnen Oorlier. Binnen Oorlier wil je hem op 400 wat zitten. Ja, Jongvee hebben we al extra omzet en alles. Dat we 1 april 2015, dan gaat dus het melkquotum voort. Ja. En we hadden iets zijn, daar maar bekleden van werden, want dan gaat het wel los, dan gaat de remmer al. Ja. Ik zeg altijd, het is die day. Hoe die day. Ja. We gaan eigenlijk 20 hier aan de kettinglijn. Ja. Friesland heeft wel een heel moderne loon en dat meen wel wel. Maar ze zijn gewoon achter in een hele ontwikkeling. Die kwartering gaat dus heel lang op slot gewoon. Je hebt hier in je focus 2015 dan ga je voor een broodmerk produceren, dan willen wij de kleer voor wezen en dan matten wij naar de 400 en dan matten we naar de stal, maar die grondkeer, daar hebben we een heel traject van. Nou ja, matten, maar dat ben wel eens doelstellingen. Je hebt nu nog te krijgen maar dat malquotum. Hoeveel mooie melken? Nou, dat dik 2 miljoen. Dat ja. Nog, ja. En straks in 2015 dan gaat dat eruit en hoeveel keer dan? Die hebben we niet in het jou. Dan ga je gelijk met jou. Ja. Dan ben je dekker. Verdubbeling, ja. Net alleen de pleetsen worden groter, ook de percelen geersloon, omdat die vol goed keper te beborken binnen. Is het nou, ik zei dat nou je zo'n groot bordjes, een grote stal hebben, dat je die stikken longen, dat die ook veel groter worden? Nou, als we de kans hebben, dan maakt ze weer een stuk groter. Het is natuurlijk productieland, het is hartstikke duur. Ja. Dus je wil er wel wat afhalen. En als je daar een efficiëntieslag in maakt in het bewerken van het land, ja. Dan ga je 2 slagen maken. Want dit stuk dat is dat rent die keita, dat is een hele hoeken. Ja, je kist op gas aan. Het werkt ook efficiënter. Als je keus moet strooien, je hebt volle minder kanten, volle minder verlies. En het kan al je volle efficiënter als je het op jouw kant vlak is te percelen. Ja. En je matten je er daar rekening. Ja, hoe alles met rekening. Ja, we zijn net hobbymatig bezig. Nou verandert het in een hele soort gevallen van die grote industriële longenskippen. Grote vlakten en dat je maar rauzen kennen. Net helemaal, we gaan hier naar 50 hectare in vogelbeheer. Dus we doen alles dat ding dat we maaien. Dus die zijn kijk door je concessies, natuurlijk door concessies. Want dan maai je dus minder bemest, er komt geen kunstmest op. Nee. En dat wordt letter meend. Ja. In juni, 8 juni, 15 juni, 22 juni, alle regelingen doen we maaien. Even waarom in Wageningen.
Op de universiteit daar wordt verschillend tocht door skaalvergrutting. Net elke nien is het eens maar Jan Douwe van der Ploeg, die het woorden als onheilsprofeet jongen wordt. Nevens hem binnen grote boerenbedrijven net alleen nog kwetsbaar, maar dat jongen skeerlijk voor dat weerdevolle cultuurlandschap van Friesland. Die skaalvergrutting die brengt zijn eigen eisen met zich mee. Je hebt kavels nodig die zo grut mogelijk binnen. Werd leenwerker in één keer zo snel mogelijk heen kan. Werd gas van opkomt wat rijk is in energie, want dat is nodig voor dat type kei op dat soort bedrijven. Dus in je soort is het. Ja, en dan krijg je, zo in de jaren 60 in de tijd van mijn weet ik het, die hingen het oer apotheekgas en hypotheekgas. Hypotheekgas, ja, dat weer in die groene velden, werd geen kraak of smaak aan is, haast blauw van de kunstdong. Ja, en dat weer voor de boeren die het een protte schuld hadden, want die moesten het allemachtig produceren. En dan hier je het apotheek hier, de mooie grijden. En het aardige van kijver zelf is, als hij wat onder de leer had, dan zie je ze de bjemtakken of de kroeden op, werd ze toch ten dele zelf herstellen. Dus die grote bedrijven die moeten standaardiseerd worden, het moet al hier zo snel mogelijk kennen. Dus de kavels moeten grut werden met één soort gas komen en dat is ja, gas wat stikstof sensibel is, er moet een protte kunstdong op en dat binnen biljartlakens, dat zijn geen mooie grijders meer. Het landschap wordt heel erg onder druk gezet. Onder Melkenstiet zie ik mijn Winia op in een melkput om te jaren wat hij van de visie van Jan Douwe van de Ploeg vindt. Hoeveel vind jij nou? Ik steen 2 keer 32. 32 die kant en 32 deze kant. Maar nog jouw recept. Ja, nou, op het moment 320, maar dan ben ik met z'n beiden. Dus, Maar de gemiddelde boer in Friesland die heeft 100 tijd. Ja. Maar dat verhoort de komende tijd. Ik 220 denk ik dat ik gemiddeld 200 Is dat iets onvermijdelijks? Ja, dat gaat gewoon eruit. Dan ben ik wat eens zeggen van, als wij ze groeien, of als je als boer ze groeien, dan wil je me ook zo kwetsbaar. Want stel je voor, je zit op die wereldmarkt en die malprijs die doen wat in. Dan ben je, dat is all in the game. Dat is een heel agrarisch onderneming dat zei. Je mag groeien hier en min hier en maar gemiddeld budget. Zei je dat maar? Maar ja, ik hoorde van Jan Douwe van de Ploeg, die zei van ja, we hebben vaker een crisis in de landbouw gehad. En toen in de bank nog wel wat geld om bij te springen. Maar die banken die hebben nou geen geld meer, dus die lieten hem dan gelijk verzoeken, want ja, ze kunnen net meer bijspringen. Ja, maar de bank had direct belang bij dat er een beetje economische activiteit loopt, dat zal ik wel wat daar vallen. Nee, maar als er nou echt weer een crisis komt, of de meesten... En je moet buffers vormen, maar je moet zelf ook allemaal leren. Hou een buffer achter de hoorn, altijd een stream in gaat, dat die er ook weer opvangen kunnen. En dan moest het waaien. De provincie Friesland beziekt al een aantal jaren grote plaatsen beter in het landschap in te passen. Maar de methode naar je plaats. Nevens die methode worden, wat de bouwplannen nog in een eerste stadium binnen, alle belutsen partijen om tafel gebracht. In de praktijk is dat meest de gemeente, Wolstonscommissie Hoes en Hiem, de boer zelfs en zijn architect. In essentie is het bijeenbrengen van mensen op het juiste moment, op het juiste plak. En malkoor integraal bezien van hoe je in dit geval agrarische bedrijven op een goede, verantwoordelijke manier landschappelijk en ruimtelijk inpassen kunnen. Het is vooral gaat er echt om van het maatwerk, dat je op het plak zelf de juiste oplossing bedenken. En het is net zozeer dat het op alle plakken heel grut kan. We gaan naar Brondgem. Daar heeft de familie Tolsma een paar jaar verlien een nieuwe, moderne plaats gebouwd. Nou, het is wel een groot gebouw. Die gebouwen zijn groter geworden. Ik denk dat het nog een halve meter is en de breedte 25 meter. Ja, dat is, en hij is 20 meter lang. Dat zijn wel hele grote voestige staan. De advies van Hoes en Hiem daaromheen. Hadden we nog iets van het wijnhuis is echt vrij groot geworden. Ja, dat mocht net lezen, want de stal is zo. Dan kun je net zo'n huis bouwen. En van de boerlui heb ik helemaal geen opmerkingen en woordmerkingen gekregen. Het is perfect hier om zo te zeggen. Veel boerlui zijn nu van goh, als dat het er al tijden staat. Dus dat vond ik toch wel een mooi compliment. Er staat een fors huis voor, hè, dat net het door de grote gebouw en het huis eigenlijk voortvalt.
En de kleurstelling, ja, ik vind dat het net om aandacht raast, maar het verdient het wel de aandacht die het krijgen maakt, denk ik. En het gaat eigenlijk wat dat betreft wel redelijk op in de omgeving. Na je pleats is er om het bouwproces vlot verinnen te laten. Maar dat betekent net dat er samen een vergunning verleend wordt. De partijen die om tafel zitten, die spelen al jaar een rol in de vergunningverlening uiteindelijk. En dat ze van ja, als je dit zou willen, dan kunnen wij aan het eind van de rit net, dan kunnen we überhaupt net een goed naar je pleatsadvies krijgen, maar dan kunnen we aan het eind van de rit ook net de vergunning van verlenen. Dus je zullen dat toch, luisteren naar wat er om tafel zijn wordt, moeten we daar toch een oren in vinden op dit moment. Nou, het is vooral gaat er echt om van het maatwerk, dat je op het plak zelf de juiste oplossing bedenken en wij kunnen daar prima mee te voeten. Tussen Dokkum en Drachten liggen de Noordelijke Frieske Wouden. Een coulissenlandschap van boerenloon, diekswallen en elzensingels. Ik hier door de boeren nog skaalvergrutting, maar toch is nergens het coulissenlandschap zo goed bewaren bleven. Zelfs vanuit Europees perspectief beschongen. Het het en ik het predicaat van nationaal landschap. Joetendij boerkje er 850 boeren in het gebied. Tegelijk binnen ze ook verantwoordelijk voor het landschapsonderhoud. Ik loop met Foppe van der Meer van Landschapsbeheer Friesland de Noordelijke Frieske Wouden in. Het roint, de kijkroepen bij elkaar en we komen uit in de buurt van Jestermar, dat het succes van de Noordelijke Frieske Wouden dik 20 jaar geleden begon. Alle boetegebied is hier in gebruik door boeren en overal staan singels en wallenbedel. En dat vraagt een aparte aanpak van boerkje. En daar moet je mee omgaan, die moet je beheren en die moet je steeds maar in een streng houden om daar tussen goed je brief te kennen. Maar toch de manier van het beheer van die diekswallen en singels, wat honderden jaren eigenlijk achter man er een plakvang had. Daar zeg ik alle je planten en bessen in vestigen die zeg maar bij dit landschap jaren. Maar wie er in die tijd een speciale aanleiding om het samen te pakken hier? Ja, in het begin 90 jaren dreigde het te wijzen dat alles hier op slot kwam te zitten. Daarmee bedoel ik de boerenbedrijven. De ammoniak van die bedrijven die bedriegen volgens de regels de singels en de wallen. En daarmee zoen de boeren net meer uitbreid te kennen hier in het gebied. En dat zijn wel de beheerders van het landschap hier. Daarmee zou alles op slot komen te zitten. En daarmee de toekomst van het landschap op het tacht zetten. Zeg maar. Ja, toen dachten ze, wij moeten wat bedenken. Toen hadden ze de handen in mijn lijn. De boeren zijn binnen zitten gang. Het is in eerste maar begang, zeg maar. Daarna ik in Kaspelen ben ze begonnen met een vereniging op de rug te zien. Om daar weg te gaan. Om te zeggen van wie borken hier op de manier zoals we altijd borken hebben. Dat gaat dit landschap opleveren. Dat vinden we een maatschappelijk een heel mooie prestatie. En hoe kan het nou dat wij nou in een daarvoor afgestraft worden? Ja. En die oplossing die er dus komt? Die oplossing is er komen. Ja. En in 1992 ben is de eerste agrarische natuurvereniging in Nederland hier opgericht. Ja. En sindsdien had het echt een vluchtnaam. Er zijn nog 150 of zo. Onder de reek van Jistrum borkt het Kees Broersma, een boer met ambitie. Op zijn borkerij docht hij ook een landschapsonderhoud. Met elkaar heeft er 20 kilometer diekswallen en elzensingels op zijn loon. Voor het onderhoud krijgt hij jaarlijks €20.000 om vergoedingen en subsidies. Als ik aankom op wat pleats, het zijn veestapel krijgt weer uitbreiding krijgen. Dat is wat Kees de komende jaren ik op tafel. Grootskaliger. Ik als zilver dat inpassen moeten in het landschap. Het nadeel van dit landschap is, je kan er net heel makkelijk in scoren. Je mag diekswallen sowieso niet verplaatsen, elzensingels beperkt. En ja, je bent een bepaalde structuurbom. En het nadeel is, de machines worden steeds groter. Dus daardoor proberen wij een landschapsplan te maken om het inpasbaar te houden. Met dat we in de dam met brede machines gewoon terugrijden kunnen. Ja. Dat speelt net op hoe we klappen. Ja. En zo proberen we toch een beetje inpasbaar te houden binnen het landschap. En dan was de kernwaarde van het landschap wel maar dat mag wel een beetje schoot worden. Maar het is dus zo dat boeren die het grote hoeken groen hebben en grotere machines hebben, dat die uiteindelijk voor een rendabelere borkje kunnen als je. Ja, dat is zo.
Als je economisch jong, maar je gewoon Nederland plat komen en in zit je mee nog draai. Dan kunnen we natuurlijk keeftemalken produceren. Ja. Alleen dat willen we net. En die keuze hebben ik net overal. Maar dat is wel te economisch. Als je dan had de visie altijd best. Als de maatschappij dan meerdere eisen daarom stelt, stel er dan ook wat in oor. Maar dan kun je behouden wat je hebt. Ja, ja. En dan blijft het voor u ook economisch interessant om dat te onderhouden. Foppe van der Meer liet mij zien hoe de kavelvergrutting in de noordelijke Friese wouden aangepakt wordt. Maar dit is een voorbeeld van een dame, dat een boer mooi de voeten kan, want hij kan terug reizen. Ja, dit is een het haast wel een nieuwe dame, dat wordt eerst verwaarde, zeg maar dit is een dame bij het meest moeite voeten kennen. Daarmee kerst zeg maar de percielen als inbroeken, maar bloedt het op die staan nog 2 percielen terug die dikswal die intact blijft. Okay. In Itzegeer, in de zuidwesthoek van Friesland, gaan er zo'n 40 boeren nog een stap verder en stellen de natuur en het landschap nog volle meer voorop in haar bedrijfsviering. Een van de boeren is Klaas Oevering. Met Klaas Sietse Spoelstra en nog een tal oren is hij de motor achter het burgerinitiatief Koning van de Graide. De koning is in dit geval de skriers, die krijgt als orengraidevogels in aantal het waarom rint. Ja, ik denk dat we super hier hand hebben. Ja. Ik kan me net heugen dat we zo'n soort skrieren pieken en eigenlijk alle graidevogels het woorden. Ja, ik heb spannend jongen met 3, 4 grote pieken. Dat is juist net vaak. Dan kan je zelf zo enthousiast worden het varen hier. Dat vind ik wel heel mooi te zien. Het burgerinitiatief Koning van de Graide wil een maatschappelijk debat op gang brengen over de teleurgang van, zoals zij dat nemen, het Friese cultuurlandschap. Boerenloon, dat riekt wie om bloemen en kruiden. Een wichtig leefgebied van de skriers en orengraidevogels. Net voor is, als je wat creatief bent, is er best een combinatie te maken tussen aan de ene kant die biodiversiteit, zoals we dat dan hebben, de vogel daar een onderdeel van is, en een productief boerenhuis. Wat bijvoorbeeld hier in Itzegeer op raad wordt, is een idee als graidevogel Suvel. Suvel, die uit gebieden waar komt, die een graidevogel-kwaliteit heeft. Nou, kun je dat nou op een aparte manier, op een oren manier in de merken zetten, omdat er heel veel klanten best wel verkeer zullen. Misschien als inspiratie, als in Noord-Holland has de Beemstertjes. Dat maakt het door de Kono. En de Kono is een coöperatie van 400 boeren bij Wurkje of bij Leverie. En die cheese is een kwaliteitskenmerk, zeg maar, heegwaardig. Ja, dat is Keppelen een gebied, is Keppelen een heegwaardigheid, een duurzaamheid. Levert genoeg op voor de boeren, zeg maar, die maken Leverie. En dan has een heel herkenbaar product. Nou, zo we dat net kennen, groen product naast graidevogel-gebieden. Klaas Oevering heeft wat een legere melkopbrengst als de terugsnee Friese boer. Door het voorjaar van Kroederie Geers van Graidevogel houdt hij zijn kei langer zoen. Wat zijn kosten ik volle leger uitvallen. Ik ben hier opgegroeid en op denk ik zo gewoon, ik ben hier in het paradijs opgegroeid, maar ik ben hier opgegroeid tussen de graidevogels. En ik vind dat het gewoon bij je hebt en ik in dit landschap. En ik vind dat mijn band en mijn verdere aankommeling dat die dat ook mooi krijgen. Dat vind ik gewoon belangrijk. Dat die echt gewoon bij is en bij dit gebied. En zo het zonde weer dat we alleen maar voor rendement, maar dan reizen we een heel stuk kwijt. En hoe duur is dat rendement, dat vraag ik me al. Wat offeren we daar voor op? Maar het gaat er eigenlijk om dat jij een kwaliteit die er is, dat heeft niks mooi nostalgie of zo te maken. Een kwaliteit die in het landschap zit, om die als het ware te herwaarderen en opnieuw als het ware in het moderne, in deze tijd te plaatsen. Dus het gaat er net om de romantiek van vroeger, het gaat er eigenlijk om die waarden die we hebben, om die weer opnieuw als het ware zeg maar in de maatschappij een plak te gaan. Dat alles in geraken, dat vind ik mooi. Ja. Dus ik ken dat, ik gewoon een goed boertje kennen, de goede zonnekaai en de boerblij en ik naar graiden voelt. Als je dan in het land werkt bent en je haalt mooie vogels om je heen, en dat is toch geweldig. Ja. De agrarische sector en het Friese landschap. Beide zitten in een tijd van grote veroorings. De vraag is hoe je het beste van beide combineren kan. En dan ben ik benieuwd wat dat over een eerst 15 opsmieten zal. Een complex, maar tegelijk ik heel uitdagend vraagstuk.
Over weken gaat het door duurzame energie, over windmolen en zonnepanelen. Hoe pas je die nou op grote schaal in het landschap?